Ja, we waren wel allemaal van mening dat. We hebben ook met de KNVB gesproken. En voor de Amnesty International ook van mening waren dat we toch naar daar moesten gaan. Naar Qatar mochten we ons kwalificeren om een grotere impact te hebben om het te kunnen veranderen. Toch wel bewogen persconferentie zojuist hier in Zeist? Ja, kan je wel stellen. Het statement is eruit gekomen van de bondscoach en de spelers. Het woord gevoerd door Frank de Boer en aanvoerder Gini Wijnaldum. Het was weinig verrassend. Het meest verrassende was eigenlijk het persoonlijke verhaal van Frank de Boer. Als speler wat hij heeft meegemaakt in Qatar. Wij hadden bijvoorbeeld een Indonesische werkster. En ja, je bent dan eigenaar van een sponsor, noemen ze dat. Nou, dat moet een Qatarese zijn. En die, die sponsor, nou, die was. Dan horen we dan de verhalen. Die was niet echt makkelijk voor die vrouwen. Die hadden echt in de macht, eerlijk gezegd. En dat kregen we eigenlijk het laatste half jaar pas door. En dan zie je denk ik, hey, ja, dit is wel heel, heel scheef eigenlijk hoe wij dat zien natuurlijk. En natuurlijk, we weten allemaal dat ze meer verdienen als in hun eigen land. Maar er zijn natuurlijk ook menswaardige dingen die je verwacht op dat moment. En dat gebeurde niet. En volgens mij was zij toen ook bijvoorbeeld uiteindelijk. Kreeg ze de paspoort terug, maar volgens mij met een paar blauwe ogen, weet ik het allemaal. Ja, dan hebben we nog de kwestie Wout Weghorst. De Boer heeft ook hem gesproken. En Wout Weghorst was niet blij. En dan zie je hoe Wout Weghorst in elkaar steekt. Hij kreeg te horen dat hij niet bij de selectie van Nederland zelf al. En dan komt er iets los in Wout Weghorst en dan scoort hij gewoon. In de Bundesliga. En dat is wel een kwaliteit. Dus op het moment dat je hem op scherp zet, dan levert hij wel. Hij klopt verschrikkelijk hard op de deur. Laat dat duidelijk zijn. Maar, hij heeft hem al ingetrapt, denk ik. Nou ja, er zitten al een paar gaten in, ja, denk ik. En nogmaals, het was verreweg mijn moeilijkste beslissing. Maar op dit moment kies ik voor andere spelers. Sommige spelers zijn iets meer multifunctioneel, bijvoorbeeld.